Eerste keer hier mee in deze stoet. Ze brengen een ode aan het circus. Thank you.
Dit is het overschot van de gemeentebedienden. Ook
bij het groot vuil hadden ze nog krokodillen op overschot, die we dan ook in ons safaripark konden gebruiken. In het schepencollege hadden ze er ook nog te veel en hierdoor kregen we een echte leeuw. En als toetje stonden ze ook een ijsbeer af aan ons safaripark. En zie hem daar nu lopen of zitten, onze ijsbeer, de Paul. We hebben daarboven nog een groot aantal diersoorten in ons park die met uitsterven zijn bedreigd. Maar die kunnen we tot onze spijt niet tonen, zoals een echte moesepompier, een gelukkige Namse zelfstandige. We hebben nog een bronzig beestje zitten, dat niet weet waar paren, bij de VLD of de CVP. Het zal de club van de poenpakkers worden, denken we. Verder hebben we nog in ons safaripark de volgende diersoorten die u gratis kunt komen bezoeken en bewonderen. 2 lesbische muizen. Een koppel mollen van het merk Groene Michel. Een koppel stroomvliegen, ons geschonken door de Boerenbond, naar aanleiding van de eerste verjaardag van het mestactieplan. Een koppel Montignac-uilen, ons geschonken door prins Bo. 2 kroezelknopschapen, ons geschonken door Mark van de Piccadilly. Al bij al kan men zeggen dat ons safaripark iets uniek is in België. De inkom is er gratis en men mag er zo lang trekken op wat dat je wilt. Zolang als maar geen foto's zijn. Dank u. Gestart als eenvoudig muzikaal groepje met een kazoetjes en na enkele jaren uitgegroeid tot een van de grote spektakelgroepen uit onze stoet en gekend tot in de verre omgeving. Let's go.
Come on, come on, we play. Come on, come on, we play. Come on.
Russische groep in hart en nieren. En carnaval vieren, dat hoort er ook bij. Dit jaar zochten ze een inspiratie bij de voetbal. We zijn benieuwd wat ze ons te vertellen hebben. Dat zijn twee ploegen van dezelfde gemeente in Azuur-Ruzemont. Het begint door als arbiter Monikiran om te steken. Maar ja, het is allemaal de schuld van de politiek, he. Dat is altijd hetzelfde. Wat wilde als die alles krijgt en dan er niks? Als je bepaast dat Figo van de gemeente 20 miljoen krijgt en Rebuur amper draaien om een kantine te bouwen, uit de plant onderaan, uit de tribune in orde te maken enzovoort. Dat moet aan bras van komen. Zelfs dat krijgen van die 3 miljoen, dat is nog niet goed gekomen. Hebben we u een zeggen? Naar het schijnt is er een uitbesteding door de gemeente uitgeschreven voor het bouwen van de kantine. Ondertussen is de huidige kantine en wel al voor de helft afgebroken. En we hebben nu geroken dat ze probeert van zin zijn provisoir een tent op te zetten om de dorstigen te laven. Maar wij willen een ander voorstel. Nu dat er in de molderij toch minder en minder trafies te willen regeren, stellen we voor dat Louis Maas dan molderij ter beschikking stelt en dat Willy van Broek voor een zacht prisken, hij mag voor de buurt ook niet doen, een natuurlijk in de zal komen met ze, die is voor de viesling toch te kort. Voor te tappen kunnen we madame van Bellen achter de natuurlijk zetten, die is toch al gewoon om in de stammen niet te staan. En dan is er nog een reden waarom de spelers van de buurt niet content zijn. Valt op dat Tjalken en de schepen wel veel op die hoogte te zien zijn, maar weinig op de buurt. Zouden ze misschien benaderd zijn om een zondags broeskut te scheuren op de tribune van de buurt? Ik moet toegeven dat arbiters ook liever op de buurt gaan wonen. Wat wilde, op de buurt moeten ze content zijn met een pistoliek en met apps of course, terwijl ze met de lieden van figuur op de houten mogen polling eten in het groen. Naar het schijnt is Rebuur, u komt proberen om een gesteke te doen. Ze gaan alle wie Maas vragen om hun te sponsoren met zijn helikopter. Dan kunnen arbiters hun pistoletjes in de lucht gaan opeten en dan kunnen ze ten en name niet herrieken. En een keer dat een helikopter dan toch onvliegen is, kunnen ze om de kast te spijzen en direct mijn tombola aan vastkoppelen met haar eerste prijs een luchttuip van de vuurten bommelkensbaron hemzelf. Misschien gaat Rebuur tijdelijk aan een schuurtribune met business seats en een schuurkantine en een schuurplein enzovoort enzovoort. Maar weet je wat verdouwen is zo zielig vindt? Dat ze zoveel geld geven en dat hun plein dan toch nog afgekoopt werd. Ik pas dat we zullen verplicht zijn om ons matje op plein van Rebuur verder te spelen. Want zuur zijn ze op moeselen, goed van hart en veel te moezel. Dus mannen, kom maar op, we trekken naar de buurt met Willy en zijn geld voorop. Thank you all.